Dit is een overzicht van de brouwerij nu. Alles wat wit is, zal gaan verdwijnen. Alleen de gele gebouwen blijven bestaan. En uiteindelijk komt het er zo uit te zien. Dit zal een terrein worden waar de brouwerij, de brandbrouwerij, centraal zal staan. Met veel groen, ruimte voor natuur, bosrijke en groenrijke omgeving. Waarbij we de connectie met de Geul die nu eigenlijk onzichtbaar is weer terug kunnen brengen met het dorp. En vooral die verbinding maken. En er wordt op kleine schaal bier gebrouwen. Zie het maar als de kraamkamer. De capaciteit van de brouwketel is 1000 liter. Dat is wel echt micro. De opdracht die wij hebben, het brouwen van speciaalbieren, het aanbieden van nieuwe bieren, het aanbieden van nieuwe smaken, maar ook het terugbrengen van oude, bekende bieren, daarvoor is het meer dan genoeg. En op het moment dat die nieuwe bieren gaan groeien, dan moeten die elders gebrouwen worden. Dan zijn we inderdaad te klein. Maar de opdracht is nieuwe bieren, nieuwe smaken, flexibel op de marktvraag inspelen. En dat kunnen we met die installatie heel goed. Uiteindelijk zullen in deze microbrouwerij nog maar 20 mensen werken, waaronder 4 brouwers. Een deel van de oorspronkelijke 52 brandmedewerkers heeft al een andere baan gevonden. We zijn blij dat er 2/3 van de medewerkers al een toekomst heeft gevonden bij verschillende bedrijven hier in de regio. Ja. En de resterende 1/3 die is onze topprioriteit om die te helpen van werk naar werk. We zijn heel dapper dat die medewerkers hier ook blijven werken tot het einde, tot 1 november. En die zullen we daar dus ook in begeleiden.